Kees, we zitten midden in een toernooi. Veel Eredivisieploegen zijn begonnen met trainen. Ik las in het NH Nieuws vandaag dat ze bij Volendam ook zijn begonnen. Maar zonder trainer Wim Jonk. Die is geblesseerd. Maar dan kan je het best trainen, toch? Dacht ik. Wat is er aan de hand? Nee, ja, dat zit toch dan wel net even wat anders volgens mij. Dat er inderdaad gemeld wordt dat hij knieproblemen heeft. Ja. En dat hij er ook daardoor niet is, dat hij in het buitenland daarvoor ook is. Maar ja, er is toch richting de spelers is er gecommuniceerd dat hij een extra week vakantie heeft genomen. En ja, dan denk ik wel bij mezelf, dat is best gek. Ja. Helemaal als je maar 2 weken vrij bent geweest, dan een extra week vakantie nemen. Dan is sowieso al gek dat er natuurlijk naar buiten gebracht wordt dat het om knieproblemen gaat, terwijl het tegen de spelers iets anders gecommuniceerd is. En dan daarna hoor je ook wel dat er toch wel wat meer dingen spelen. Waar je van dan wel denkt, oké. Maar een extra week vakantie omdat hij er doorheen zit? Ik weet het niet. Nee. Ik zeg al, als je nou 6 weken winterstop hebt gehad, dan kan je misschien nog daarover iets zeggen dat die 6 weken door is gegaan of zo. Maar nee, dus daar dat is. Maar het schijnt toch wel dat er wel wat dingetjes spelen binnen de club. Ook vanuit de spelersgroep. Ja. Dat er. Er zijn natuurlijk best wel wat dingetjes gebeurd de laatste weken voor de winterstop. Die Bilal Otsiek, die liep van de training af en wilde niet meer terugkomen. Uiteindelijk kwam hij terug en stond hij meteen in de basis de weken na. Zeefuik, de spits, speelde tegen Utrecht de laatste wedstrijd. Terwijl hij 4 dagen daarvoor ziek was geweest. Nou ja, daar was. Ik vind hem nogal verbolgen over, wat natuurlijk niet gek was. Dus 1 dag getraind en meteen in de basis. Ja, je hoort dat Eiting zijn eigen programma heeft. Er zijn allemaal dingetjes die zich afspelen. Ja, op een gegeven moment gaat dat natuurlijk in een spelersgroep. Gaat dat denk ik met de staf, gaat dat tegen je werken? Maar denk je dat ze dan nu in dubio zitten? Want anders als je kan of naar de spelersgroep luisteren en ingrijpen, of je zegt tegen de spelersgroep, dit is onze trainer, daar staan we achter. Maar ja, een week vakantie, dat lijkt een beetje tijdrekken. Nou ja, ik heb begrepen dat het dus wel gewoon echt, dat hij vrij af heeft genomen. Dat daarom, omdat er toch wel vanuit de spelersgroep, dat er nu geluiden komen, ja, dat het niet meer gaat zijn. Niet meer verder willen. Maar alleen dan heb je natuurlijk een probleem dat bepaalde spelers, ja, daar wil dan misschien, de staf wil daarvan af. Ja, en vanuit de club kan dat natuurlijk niet. Je kan niet even zomaar zeggen van, nou, die spelers die laten we dan wel even gaan. Of die contracten die kopen we even af. Want dat zijn de spelers die clashen met de staf. Ja, er zijn dus ook berichten verstuurd vanuit. Dit is ook een beetje juice verhaal, Chris. Maar er zijn dus ook berichten verstuurd vanuit de spelersgroep richting de voorzitter. Richting Jan Smit. Mm-hmm. En die heeft die berichten openbaar gemaakt richting Jonk en richting de staf. Oh. Hè? Ja, dus dan krijg je dus dat er nu natuurlijk een tweestrijd is. Maar met naam en toenaam van dit en dit is over jou gezegd. Ja, en dan heb je dus natuurlijk nu onwerkbare situaties. Dat ze natuurlijk vanuit de staf zeggen, ja, wij willen niet meer met sommige spelers werken. Het is geen slimme set gezien de financiële mogelijkheden wat jij uitlegt. Nee, want als je dit doet, dan verpest je eigenlijk de kansen van die speler. Maar die speler kan je geen afscheid van nemen. Nee, ik bedoel, je kan nu niet zomaar eventjes zeggen van die en die speler, wat ik net zeg, die moeten weg. En daar heeft Volendam ook helemaal geen geld voor. Daarbij komt ook nog welke spelers haal je dan op. Ja. Sowieso is het gewoon al raar dat je als club iets naar buiten brengt. Er zijn knieproblemen en dat er dan tegen een spelersgroep iets anders wordt gezegd. Ja, dat is natuurlijk gek en dat komt naar buiten. Mm. En zeker in Volendam ook, ja. En dat gaat dan zijn eigen leven leiden en dan gebeuren er dingen. Maar 2 weken voor je moet starten met de competitie of een paar weken. Mm. En je hebt 6 punten, je staat onderaan. Niet rooskleurige en er positie, is geen trainer. Ja. Ja, ik vind het maar een beetje een gekke boel, hoor. Maar Kees, heeft Volendam niet een enorm probleem? Want aan de ene kant hebben ze natuurlijk spelers gehaald en niet de goedkoopste spelers met externe financiers en noem maar op. Die wil je als club niet van jezelf verwijderen. Die heb je ook de komende jaren nog nodig. En aan de andere kant heb je de hele inboedel op technisch gebied eigenlijk aan Jonk gegeven. Jonk bepaalt alles. Yeah. En nu gaat dat beide, lijkt het, niet meer samen. Ja, ja, met zijn team dan natuurlijk. Dus dat is het gevaar. Als je je hele club zeg maar weggeeft aan één team, om het zo maar te zeggen. En dat is niet alleen een trainer en een hoofdtrainer en een assistenttrainer. Dat zijn weet ik hoeveel mensen die daar omheen lopen. En bij de jeugd ook nog eens. Ja. Als je ook naar de jeugd kijkt. Hè, die jeugd heeft altijd op het hoogste niveau gespeeld. Eerste divisie, tweede divisie. Ah, ik heb nu gekeken. Er spelen er gewoon 2 in de derde divisie. Eentje in de vierde divisie. Vandaag was er een wedstrijd onder 13. Volendam tegen AZ onder 13. 0-10.
Hoe rijmen ze dat daar dan? Want hij is toch juist van het opleiden, de eigen jeugd. Daar wordt dan gezegd dat winnen niet belangrijk is. Oké. Okay. ja. Nou ja, dat is ook tijd. Natuurlijk is het gaat op opleiden. Natuurlijk. En het gaat erom hoeveel spelers uiteindelijk in het eerste elftal komen. Maar het is wel fijn als je niet drie divisies naar beneden gaat. Nee, het is wel fijn dat de onder 16 niet tegen Dem 16-1 speelt. Maar gewoon tegen Ajax en Heerenveen. Maar zonder nu de resultaten van Volendam onder 16 hebben. Nee, maar om aan te geven dat er wel gewoon in de club, wat Chris zegt, er is gewoon wel hommeles nu. En ik denk nu echt wel dat de bom op barsten staat. Ja, want even over die eerste selectie. Ja. Hoe schets de scenario's is die er zijn dan nu? Hoe zie je dit? Dat is heel lastig, want er is natuurlijk iedereen binnen dat bestuur en ook is aan Jonk gecommitteerd. Ja. Dus dat is heel moeilijk om nu te zeggen van, nou, we nemen afscheid van elkaar. Alleen als Jonk en consorten zeggen, ja, wij willen het zo en we willen niet met die spelers door. Ja, dan heeft de club ook een probleem. En als dat je trainer nog is, ja, die is uiteindelijk ook de baas. Dus maar dat is een hele lastige situatie. Ik verwacht toch dat in de situatie die Kees nu schetst, dat hoe gek het ook klinkt en hoe lastig het zal worden, dat het kiezen voor je staf en alle poppetjes binnen de club een makkelijkere keuze is. Dus dat je dan toch tegen die spelers... Hele dure spelers. Ja, ik weet niet hoeveel spelers het zijn. Kijk, zijn het er 2 of zijn het er 8? Mm-hmm. Dat je daar dan maar afscheid maar Jordi, neemt. Als ik zakenman ben en ik zeg in de zomer, jongens, we kunnen Henk 4 man halen, kost 6 ton, hebben jullie niet, weet ik. Ik leg 4 ton op tafel, weet je wel. Extra stoel erbij voor mij en dan is het geregeld. Dan kun je toch niet na een half jaar zeggen tegen die sponsor, leuk dat je die 4 ton hebt neergelegd, maar de laatste 5 wedstrijden heeft hij sowieso al niet gespeeld. En hij gaat nu weg en die 4 ton die zijn gevlogen. Jammer, joh. Als die sponsor dat is het probleem in als je met externe sponsoren werkt. Bestaat de kans dat de externe financier ook in het kamp zit, die zeg maar van de technische staf en de voorzitter? En, ja, meestal als mensen ergens 4 ton op tafel leggen, en dan vinden ze het heel vervelend als dat verdampt. Totaal geen maar dit is, het is een goed begin van de tweede seizoen zelfs. En ik ben heel benieuwd hoe dit gaat aflopen. Ze hebben nog wel even voor een paar weken voor de competitie begint. Maar je moet gewoon Als nu alle kopjes dezelfde kant op stonden, was het nog een heel moeilijk verhaal geworden. Tweede seizoen zelf van Volendam. En dit maakt het helemaal bijna onmogelijk. Ja. Maar de talk of the town in Volendam. Ja, zo gaat dat dan. Hè? Ja. En niet al te positief, denk ik. Nee, goed, het is natuurlijk al niet te positief. Dus, maar misschien het andere oranje morgen. Hey,